Hallo jongens en meisjes, welkom terug bij een gloednieuwe Funko Pop Review. Vandaag review ik Pop, Big E Pop 29 van Pops WWE. Ik zag deze staan in de kruidvatting en dacht van, hey, deze ziet er wel cool uit. Dus ik heb die meegenomen en ik weet niet te veel over WWE en over dit karakter. Ik heb het wel even opgezocht, dus Big E speelde sinds 2009 professioneel worstelaar, of is die professioneel worstelaar, dus hey, pretty nice I guess. En hier van voren heeft hij deze sticker ofzo met een soort van code ofzo, met WW logo. Ik weet niet precies wat dat is eigenlijk, of wat dat moet voorstellen. Dat is wel het enige, dat is de enige Funko Pop dat een sticker heeft aan zijn voorkant. Dus dat was eigenlijk interessant I guess, mijn allereerste Funko Pop met een sticker aan de voorkant. Er is ook nog zijn linkerkant. Dus je ziet zijn mannetje Big E 29 van Pop WWE. Oké, op de achterkant zie je nog andere mensen. Hier zie je hem ook. Dus zo ziet hij eruit. We hebben Eva Marie ofzo. Of Eva Marie in het Nederlands dan. Kevin Owens. Bray Waits ofzo. Ik denk dat je dat zo zegt. Kofi Kingston. Xavier Woods. En Big E. Dus hey, collect the entire line of E Funko Pop. Zijn ik nu te veel wees of te weinig wees? Ach ja, het maakt niet uit. Oké, hier hebben we dan nog eens een naam en dan zijn hoofd. 29. En op de bovenkant zie je dan nog zijn hoofd. Dus Dus laten we deze makker dan maar uit zijn doos halen. Zat er iets op zijn binnenkant? Nee, oké, geen quote of zoiets van die dingen. Kan zijn dat hij iets beroemd zegt of zo, zoals de Rock zegt. You know what the Rock is cooking of zo. Hoe gaat dat alweer? Do you smell what the Rock is cooking? What the Rock is cooking! Dat zegt hij meestal. Dus ik weet niet of dat deze dude een bekende catchphrase heeft of zo. Maar deze ziet er wel cool uit. Heeft like, deze horen van voren, maakt hij lekker een hoorn of zo. Yeah, prik. Heeft deze witte cape, wat cool is. Daarom vond ik deze wel cool. Want met die gouden en witte kleuren. En natuurlijk zijn worstel uniform, I guess. Heeft hij ook nog deze zwarte banden. Hij ziet er eigenlijk goed uit. Hij ziet er wel cool uit. Heeft ook nog deze... Maar ik denk niet echt dat dat een mohawk is. Maar heeft hij dit ding. Hetzelfde haar bijna als Mr. T van de A-team. Dus redelijk een cool mannetje. Ik weet er niet te veel over, maar ik dacht van, dit mannetje ziet er cool uit. Zal ik hem meedoen en zal ik hem reviewen? Jongens en meisjes, hopelijk hebben jullie genoten van deze kleine Funko Pop review. Like, abonneer, abonneren, klik op het belletje dat je nooit een video mist of reed. En dan zie ik jullie allemaal later. Een dikke, vette, oh yeah!